Goedenavond, het is zondag 17 januari en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Bijna alle patiënten van een afdeling ouderenpsychiatrie van Emergus in Kloetingen zijn besmet met corona. Van de 23 patiënten op de afdeling zijn er 20 positief getest. Deze patiënten hebben vooralsnog milde tot geen klachten. 1 patiënt is wel erg ziek. 8 medewerkers zijn ook positief. De afdeling is in quarantaine. De GGD gaat na of onderzoek naar de Britse variant van het coronavirus nodig is. De GGD gaat wel bron- en contactonderzoek doen. Ik hoorde de bel gaan en ik kijk en er staat hier een vent al. En die pakt een mes uit zijn zak en hij zegt daar blijven. Meer had hij niet gezegd, daar blijven. Want die andere die was een sigaretten eruit uithalen. Hè. Dit overkwam de 86-jarige Schillemans afgelopen vrijdag. Hij stond oog in oog met een overvaller. Die dag paste hij op de winkel in Hulst van zijn zoon toen die werd overvallen. Ik dacht, ik ga maar zwijgen, ik ga maar rustig blijven. En na een enkele minuten of zo draaide hij om, was hij weg. En dan zag ik die andere er ook buiten lopen. De buit was 20 tot 30 pakjes sigaretten. Een van de winkeliers in de Gentsestraat, vlakbij de kleine supermarkt, wil de getroffen kruidenier helpen en is daarvoor een inzamelingsactie gestart. Daarmee willen wij een beveiligingssysteem kopen voor goede camerabeveiliging en beveiliging in de winkel. Zodat het ook wel een stukje meer veiligheid geeft aan de heer Schillemans zelf, want ja, er is nu niks. Er is inmiddels ruim 2000 euro gedoneerd. En in de loop van de week wordt het beveiligingssysteem geïnstalleerd in de winkel. Delta Farms in Cats is opnieuw aan het uitbreiden. Dat deden ze vorig jaar ook al, maar op hun perceel aan de Oosterschelde komen er nu opnieuw 9 nieuwe kweekvijvers bij. Het bedrijf groeit vanwege de toenemende vraag naar de door hen gekweekte wormen. Ja, de markt is weer gegroeid, dus de potentie is zo groot dat we weer nieuwe vijvers hebben gebouwd. Het gaat dus heel goed. Ja, het gaat heel goed. We kunnen het bijna niet aangekweekt krijgen. Hoe komt dat jullie wormen zo in trek zijn? Nou, het is zo dat onze wormen heel erg belangrijk zijn in de voortplanting en de kweek van garnalen. Hier bij ons van het terrein komen dus de wormen en die worden gevoed tijdens de voortplanting van de garnalen. Dus niet bij het grootgroeien, maar bij het kweken van de garnalen. Waarom produceren ze die wormen dan niet zelf in al die landen? De wormen die lokaal groeien, die zijn niet net zo goed, maar wel bijna net zo goed als onze wormen. Alleen in de landen waar de kwekerij zitten, daar heersen heel veel virussen en ziektes. En die worden daar door de lokale wormen overgebracht. En onze wormen zijn daar schoon van. Hoe komt dat ze hier niet ziek worden? Nou, dat komt enerzijds door het klimaat. Omdat we hier een kouder klimaat hebben die virussen die leven hier niet. En aan de andere kant omdat wij een gesloten systeem hebben en onze wormen zelf selecteren en op die manier schoon kunnen kweken. 450 keer 60 kilo de lucht in. Allemaal voor het goede doel. De cafés in Sasvagent. Victor Rogiers deed het gisteren bij een wijnbar in een 2 uur lange bankdrukmarathon. Ik heb best wel veel berichten gehad van toch wel een beetje apart dat je zoiets gaat doen. Ook zo'n hoog getal, zeg maar, 25.000 kilo. Dus we gaan het gewoon zien. Ik ga er gewoon voor, zeker. Via een livestream kon Victor worden aangemoedigd. Maar de trouwste supporters, zijn ouders, kwamen toch even gluren. Hij doet het hartstikke goed. Prima, die Victor van ons. Geweldig. Met de actie haalt Victor geld op voor de horeca en SAS. Ze zijn door de corona zwaar getroffen en moeten over een paar weken ook carnaval nog missen. Carnaval, dat is gewoon elk jaar een evenement waar ik vijf dagen in de 5 dagen ben ik hier. En voor de cafés is het gewoon een groot deel van hun omzet op jaarbasis. Dus daarom wil ik gewoon iets voor ze betekenen. Hartverwarmend, ik krijg gewoon kippenvel ervan. Geen woorden voor eigenlijk. En Victor haalde het. Bij de actie werd bijna 5000 euro opgehaald en wordt verdeeld onder 6 cafés in Sasvagent. Nou kijk, het is wel een mooi plekje om een mooie foto te maken. Bij die molen precies op de achtergrond. Dan gaan we eens even kijken. Nou ja, als ik dan zo hier langs rijd, zeg maar, dan sommige mooie plekken, zeg maar, zoals dit molentje, dat is typisch Nederlands, dan vind ik het mooi om zo'n mooie foto te maken hier. Ik vind het wel leuk om mensen
vooral in Nederland laten zien ja, hoe het in Zeeland is op de bus. En vooral met de mooie plaatjes, met de omgeving. Ja, toen had ik de account een paar maanden en toen kwam ik erachter dat er veel meer mensen dat het leuk vinden om foto's van de bus te zien. Je hebt van de tram, van de trein. En ja, dan heb ik ook mensen uit Groningen, hier uit Zeeland. Sommige mensen die rijden ook wel eens mee. Dan vragen ze wat voor dienst je hebt en dan proberen ze ook op die tijden bij de bus te staan. En dan kopen ze meestal een dagkaartje en dan rijden ze soms wel eens een paar diensten met je mee. Dat is wel gezellig. Het bleef vandaag redelijk droog. Op een paar buitjes na, vooral op Schouwen-Duiveland was dat het geval. En plaatselijk lag er nog een klein beetje sneeuw of een smeltende sneeuwpop die getuige was van het winterweer van gisteren. Naast de wolken brak de zon vanmiddag ook af en toe even door. Vanavond en vannacht blijft het droog en bij enkele opklaringen krijgen we minimumtemperaturen rond 2 à 3 graden. En ook morgen houden we overwegend droog weer met af en toe de zon. Wel volgt er in de loop van de middag meer bewolking. Het wordt morgen 6 graden bij een matige tot vrij krachtige zuidwestenwind. En dan het weer voor de komende dagen. Op dinsdag wordt het een echt regenachtige dag met vrij veel regen. En ook op woensdag en donderdag blijft het niet droog. De temperatuur gaat stijgen naar 8 tot 10 graden en de wind wordt zuidwestelijk en is vrij krachtig tot krachtig. En tot zover. Meer nieuws kunt u natuurlijk ook vinden op onze site of in onze app. En tot zover. Fijne avond.